Hoe het kneppelvreed nou meer dan 60 jaar later nog altijd een actueel is in de rugbank. Want het recht om Fries te praten is van Verder Dijkstra een boppenslag. Hij had het er maar als Frieske tolk heel erg druk mee in de rugbank. Ja, regisseur Steven de Jong die had het druk. Hij had hem strikken litten terug een ploeg jonge filmmakers om een film te maken zonder yield. Goeien, dit is Bient op de dag dat vrouwleaders elkaar treffen in de streets in IS. Maar het onderling nog net, maar ook eens binnen. Deze man die voeske me elkaar omdat zijn oplossing vinden matte. Sjoerd Galema, jou bent al deputaire, maar ik boer in Rusland. Dus je kent de Russische volksambitie. Als je dit nou al je zo mooi krijgen en ja, die Russen die staan eigenlijk wel in een heel kweer lucht. Wat doet dat mooi? Ja, ik zie eigenlijk wereldleiders, zeg maar, zie ik er wel een beetje een ratzooi-formatie, machinaal. En ik zie een heel volk van 200 miljoen mensen die er de dupe van is. In Rusland dan. En dat doet me zeer. Wij zijn al sinds jontje 99 komen we in Rusland. Sinds 2003 hebben we daar een bedrijf. En wij zeggen eigenlijk dat Rusland langs de economische as een deel begon uit te maken van een moderne westerse wereld. En via... Op een goeie wijze dus steeds maar? Ja, zat de Chinezen dat ik doen. En nou is het gewoon een beweging dat het 20 jaar vooruitgang dat die in ieder geval het vet zetten wordt. En dat is, ik maak de economische sancties van Rusland en zo is dat, dat is ook, voor de mensen is het echt schandalig wat er gebeurt. Ja. Want Jim hebben een boerenbedrijf, 600 molkei, leuk en nog orenbisten. Ja. Als je dan maar de Russen praten, die bij Jim ontwerp binnen, wat zeggen die daarvan? Hoe zeggen die dat? Ja, Russen binnen krek als Amerikaan, ben wel heel patriotisch, dus die gaan achter hun leiders stingen. Te makkelijk en ik zonder enige reflectie, zeg maar. Dus dat vinden wij jammer, dat het kritische debat wat we in Nederland hebben, wil dat er nou niks gebeurt. Nou, dat is in Rusland, het past eigenlijk net bij de volksraad. De mensen zijn heel volgzaam. Mm-hmm. Dus was er ontmoet, dus maar de meesten praat, is ik dat ze vooral achter Poetin staan. Maar dat is meer uit de onkunde dan uit de uitzoeking dat ze weten wat er aan de hand is. Ja, maar wat ga je daar dan de koer? Van, hoe kun je hem nou in vredesnaam zo'n man leeuwen en achter hem rennen? Ja, maar ik zou vertellen dat in Amerika, ik zei ze kennen over Obama, want die, zolang het hij er zit en als die voorgangers die maatje ik al ruzie in het midden eersten, werd ik me steeds meer van overwegen wat het Westen daar te ziek in had. In die brandhaarden en in... Zeg maar, in een wereld waar zoveel belangen en geloven en bevolkingsgroepen proberen goed met elkaar te leven, moest die denk ik sterk afwegen de moderne westerse wereld als we daar op zo'n militaire manier daar elke keer tussen zitten wordt. Ja, want die kant gaat het nou op en dan zeg je dus dat er een vleentugdelsketten wordt door de Turken en dan is dit voor dadelijk de reactie van Poetin. Zullen we even naar zien? После таких трагических событий, как уничтожение нашего самолета и гибель летчика, это вынужденная мера, и МИД правильно делает, что предупреждает наших граждан других инцидентов. И если они произойдут, мы так или иначе должны будем на это реагировать. И наши граждане, находящиеся в Турции, конечно, могут подвергаться значительной опасности. И МИД обязан об этом сказать. Ja, zo kennen we met ambitie. Dus eigenlijk net meer daar als toerist heen. En nou Joet werd ik dan bekend dat de handel, op voeding komt weer een boycott. Je hem ook mooi maken vanuit Nederland. Nou, je zit daar maar molkei. Wat voor effect heeft dit ook op Jim, dat dit weer gebeurt? Ja, juist eigenlijk dat Rusland steeds meer isoleerd wordt, inclusief zijn eigen volk. Heel veel spullen daar in de supermarkt ik net meer te koop. Van de allerrijkste Russen is trouwens alles altijd te koop, dat is juist ik. Maar dit is typisch een hele protectionistische maatregel die nou weer aankondigen wordt van net naar Turkije. Eigenlijk is dat Saxe krekzooi van de Russen, die maakt je steeds meer deel uit van de moderne westerse wereld. Er zijn heel veel rijke Russen die het heel graag in Zuid-Europa en Turkije op vakantie gaan. En hun leiders zeiden nou van doch dat maar net. Nou, ik denk dat hoe moeten wij daarop reageren, Sjoerd? Hoe moeten wij daar mee omgaan? Ja, nou wat ik steeds meer zeg is dat de gewone wereld, met behulp van social media en zo, dat die steeds meer de mensen, steeds meer hun eigen gang gaan.
Dus als iedereen zei van de mus net naar Turkije, dan heb ik iets van ik wil een keer naar Turkije. Dan wil ik zien hoe het terecht is. Ja. Die hield ik van Rusland. In Rusland ben je 200 miljoen vredelievende mensen. Ja. En daar rennen ik wel een paar idioten rond. Ja, maar dit is wel de baas, hè? En Dit is wel de baas. deze man die het, want jou hebben in Georgië West te vertellen, je niet correct, waar dan een keer op een dag, waar dan een keer de grens verlijn. Nou, we hebben conflict in Oekraïne. Aan de ene kant ben we daar al je welkom, daar binnen al je sancties. Ja. En dan maar vragen Roelof, ze weer uit te helpen. Roelof, Het is een hele complexe zaak. maar Ja, precies. Maar het verhaal heeft ook altijd twee kanten, toch? Want hoe zie je zo dan zien hoe Poetin dan? Ja, natuurlijk wil je daar net blij van. Ik bedoel, die broekt de militaire macht van Rusland om zich in de wereld een plak te veroveren. En het wie geweldig geweest als er een presidentie die op basis van de economische macht van Rusland. Want Rusland, de economische groei is gigantisch. De parallel met China die heb ik in militair vertrouwen. En toch we ze, in economisch opzicht, we ze wereldleider. Ja. Dus ik heb niks met deze Poetin die het op deze manier doet. Ik vind het heel begruttelijk dat hij van zijn electorale gewin, Obama ik van zijn electorale gewin, dat ze maar ruzie maken met het boeteloon, zodat zijn eigen loon steeds maar onmisbaar wordt. Ja. Maar nou wordt er wel eens zijn, hè? Dit kind, het begin wijzen van misschien wel een trade oorlog. Wat denk je? Nou, ik denk dat dat mooi valt, want uiteindelijk zal de militaire macht van de NAVO die is veel groter dan wat Rusland uithellen kan. Rusland is in militair opzicht haast een failliet land. Dus ze kunnen nog misschien nog 10 of 20 of 30 dure vliegtuigen in de lucht insturen. Maar de macht van de NAVO is er nooit aan. Dus ik denk dat dat wel afvalt. Alleen nog voor de westerse wereld, daar zit zuiver nog meer het gevaar als in Rusland. Wij moeten de hele koel houden. Ja. Want als het krijgszaak reageert als hun, dan kan het zomaar escaleren. Nou, belangrijke tip. Is dat de kop voor. Roelof? Wat is dat? Voor een trade oorlog? Nee, ik denk het net. Maar die eerste, die begon ik maar een nozele omslag. En de tweede, dat wie ik samen kleer. Ik hoop dat we wat verstandig binnen. Nou, in ieder geval bedankt voor de analyse. En in kwart er weer in? Dat kan samen gebeuren. Oké, ja. Mooi, succes. Ja, we zullen aanstaan weer een prachtig intiem etentje zien tussen vlechtelingen en Frieske jongeren. Dat wie het Arroene weekend. En dit is de laatste van die bijzondere riegen, zeg je aanstaan. Nou, een andere film, Spaak de film. Dat is een film voor, mooi en troch jongeren. Studenten van de audiovisuele opleiding van de Friese Poort in Drachten, die zullen haar eigen film uitzien. En ze krijgen stiepen van een echte regisseur. En net samen Steven de Jong. Deze 14 videostudenten gaan onder begeleiding van professionals de uitdaging aan. Zonder hulp kunnen zij dit niet bereiken. Steun jij de studenten van de opleiding audiovisuele productie? Wij hebben er zin in, maar zonder jullie hulp kunnen wij deze super vette film niet realiseren. En hoe dat afloopt? Ik zou zeggen, koop een kaartje. Als een kaartjescape is alles oplost. Van iedereen een kaartjescape. Ik zei kreeg in mijn intro, daar wist je net voor betellen. Toen zei je een beetje, ik dacht al. Nee, ik wil er net voor betalen. Nee, ik wil er net voor betalen. Maar ja, een filmmaatje kost natuurlijk altijd geld. Ja. Want we moeten eten en we moeten reizen en zo. Dus, nou ja. Maar deze jongeren, daar ben je allemaal in contact kwamen. En, ja, ik heb een band daar op Squalla. Een zoon? Ja, zoon. Ja. En wat vregen die aan jij? Nou ja, toen op zo'n gesprekje wist wel van ouder zo'n docent, toen kwamen we te sprake. Ze van, goh, zullen we net dus iets machinaal oppakken kunnen? Zullen we net een filmuitje kunnen? Nou, ik heb dan wel 12 scripts op een planken staan thuis. Waarom de Spaak dus? In Hartwerd. Ja. Dus, ja, je bent borrelen, hè? Dat ja, wij nou, er zitten 1000 worden mensen tussen, maar dan heb ik al gewoon zo'n beetje in Hartwerd, denk ik. Maar toen hiest dus nog in de plank lezen en toen wist je al... Nou, ik heb wel ik heb wel een paar van dat soort verhalen, van de jeugdverhalen, die thema's. En dit is een thema over drugs, dus het is wel heel actueel en wat hun ik heel erg aanspreekt. Dus dat heb ik wel lezen. En ik wil die film ook al jaren liemaatje, maar dat is net lukt. Dus, nou maar op deze wijze dan. Dus zal we het op deze manier dan doen. Dus dan geven we geerwerkje en dan geven we het op een andere manier proberen om het voor elkaar te krijgen. Ja, maar had je dan een idee, hè, de hersenscript helemaal uitwerken, dan moet de eigen van een professional
Word je daar, denk ik, iets heel moois van maken. Ja, altijd. En dan maak je dat uit handen. Ja, maar wij lezen de Lotte hartstikke heet. Ja, heb ik 3 keer zijn. Ik zei, ik zit nog helemaal in die serie Breaking Bad. Je mikt toevallig of net? Ja, wel Netflix. John. Nou, er zitten wat ingrediënten in, ik hoe drugs. Dus die zit ik in deze film. Dus ik heb gewoon zijn, we willen eigenlijk wel graag een Nederlandse Breaking Bad. Maar dit verhaal, want even niet kwart nog in. Dit gaat om een jongen, een hutfietser. Maar drugs, kist het in 2 zinnen vertellen? Nou, dat is lastig. Nou, In 2 zinnen vind ik altijd heel lastig. Maar het is een jongen die studeert scheikunde. En die maakt het zelf ik drugs. Die experimenteert daarmee. Ja, Breaking Bad. Hè? Breaking Bad. En die verkepert ze. Die smokkelt ze naar Zweden daar, en daar wordt hij oppakt. Nou, en dan breekt hij uit de gevangenis waai en dan komt hij weer om. En hij kan heel hard fietsen, dus hij denkt dat hij een hele grote carrière als fietser nog hak in. Maar dan Interpol had hem natuurlijk op een lijst zet van gezochte criminelen. Dus hij kan net naar het buitenland voor zijn wedstrijden. Dus nou ja. Denk je het door. Het is echt een heel spannend leuk verhaal. Ja, wij hebben vanmorgen even West bij collega's, studenten dus, die staan onder de die wurken neemt. Zeg ik dat goed zo? Onder de wurken? Ja, onder de wurken. Is het Friese film? Nee, sorry. Nee. Zullen wij even zien hoe dat ging op ROC Free Sport? Ja. Ik hier net verwachten dat ik dat nou al mocht om zo'n film te maken. Het is een kans, dus dit is je eerste echte ervaring en dan leert het mooiste natuurlijk in de praktijk. Ja. En nu is het Safir, we zijn nu druk aan het produceren en aan het crowdfunden voor dat project. Ik zat momenteel eventjes de Cinecrowd pagina van ons te checken waar we onze crowdfunding op doen. We hebben momenteel nog €6.000 nodig, dus dat proberen we momenteel nog op te halen. Nee, Steven die is wel, hij weet wat hij wil en dat wil hij ook graag op de set straks waarschijnlijk echt ons leren ook. Over hoe je het vak moet beoefenen, zeg maar. Want iedereen kent wat de chameleon zijn. Dan is het van, mij studeer mee samenwerken. Dus dat is wel heel tof. Ik vind zijn films echt te gek. Tenminste, toen ik klein was met Snuff de Hond en Chameleon, keken we altijd naar. En voor de rest vind ik het superleuk. Ja, ik zal voor het eerst bij de oud-titeling blijven zitten om te zien dat mijn eigen naam in beeld komt. Ja. Nou, er is een paar fans erbij. Ja, leuk. Zit er wat talent tussen? Ja, je mag op draaien zelfs, hè? Dus nou alleen nog de tijd. Ja, we weten dat natuurlijk nog net precies, maar we merken wel de ambitie en de energie van een aantal mensen die binnen net een stuitje. Dus en de krijgt help van een paar goede acteurs, hè? Ja. Maar die ene man is er net bij voor het eerst. Nee. De eerste wedstrijd. Voor het eerst in die eerste film zonder hem, hè? Ja, dat is een heel gek, raar gevoel. Ik wil er helemaal net aan denken. Nee, oké, dan zullen we het net wat lang over hebben. Maar die oren, Jack Woutersen. Jack doet mij, ja. En wat nog meer? Adrienne Kleiweg is een oud collega van Spijkerhoek. Die wie ik uit het even verlenen en die kwam ik zien verleden hier. En die zei, bij alles van dit? Ja, nou ja, onkosten. Reiskosten. Ja, bijzonder. Maar uiteindelijk, wat is die dream? Als dit slaagt, voor die studenten dan? Ja, ik ben helemaal net zo bezig met dat domme jild. Ik wil gewoon een heel tof filmpje maken. En dan hoop ik dat dat we daar gewoon een hele grote weg van leert. Hè? Want elke film die maakt er stel eerst van. En dan hoop ik, Roelof, dat Sjoerd hem verkepert voor mij in Rusland of zo. Wat is er een plan? Komt het ergens op televisie of in de bioscoop? Ja, het komt sowieso in de bioscoop. Want we hebben onderhand natuurlijk best wel protocolact met bioscopen hoorn de oude onder 20, 24 hier. Dus wij hebben er altijd wel een stuk of 20 die zeggen wij willen die film wel draaien een aantal weken. We houden het in de gaten. Wanneer komt u het? Anticlerus. Anticlerus, ja. Net een volle druk op. Nee, net een druk erop. Nee. En waar zit er een Steven de Jong tussen? Als regisseur. Begin het zien. Dat zou mooi wezen. Nou, maar even nasynchroniseren in het Russisch. Ze binnen allemaal ontpraten of ze het synchroniseren kennen. We zullen het even hebben over een bijzondere bijeenkomsten van het Aroene Weekend. Want je hoe is iepen stellen van mensen die het al lang net een gezellige joenhoorn hebben. Tal van Friesen die inderdaad en nog een vlechtelingen uit om te eten. Nou, Joen, de laatste reportage over deze bijzondere moetings. Lieve Vader in de hemel, dank u wel dat we hier met elkaar mogen zitten en dat we het gezellig mogen hebben. Wauw.
I'm from Ukraine, so I'm in the Holland for 2 months and a half. Ja, ze vertelde dat de situatie thuis dat hij niet veilig was, dat er veel bomaanslagen thuis zijn. En dat wel maakte dat ze zich niet veilig voelde thuis. En dat ze op zoek waren naar een plek waar dat wel zo was. En die hebben ze hier kunnen vinden. We can learn you some Ukrainian, but it's really difficult language, even for us. How do you say hello? Привіт. It's to friends. Привіт. Доброго дня. It's like goedemiddag. Do you like it here? Yeah, quite, yeah. We expected something maybe with elderly couple in their house and maybe something not so friendly, maybe. But what was good If you break it open, or you can smell the cinnamon a lot better. Доброго дня. Dobre? Доброго дня. Dobro? Ze zitten hier echt tevreden en volgens mij genieten ze ook wel van eventjes weg zijn, even nieuwe omgeving. En ja, dat is mooi om te zien. Just wanting to know more about your culture and how you meet and how you communicate with each other. Just to know about your country more and your people. Ik denk dat het ook wel onze taak is om gewoon te zorgen voor de mensen om je heen. En ja, nu staan er vluchtelingen om ons heen, dus daar moeten we nu ook voor zorgen. Oh, yeah. You have filled aubergines with mozzarella, so it's cheese, cheese, figs, cherry tomatoes. Injir, mozzarella, tomato. Filled or stuffed lemons. Don't eat the Lemon en начинение. outside, but eat the inside of it. It's with lots of things. So we have olives, we have some dried tomatoes, we have capers, we have anchovies. The food is quite imaginative. So. Do you like it? Yeah, something yes, something not at all. At home we cook differently, not like that. Just simple food. So, no, thank you. You want some more? No. Oké. Het is een leuke ontmoeting, heel warm en welkom. En ja, mensen in je huis uitnodigen, dat is altijd gezellig. You would like to do this again? Yeah, yeah. Yeah, of course. Ja, bijzondere rieren. We zullen nou het hebben, maar verder Dijkstra oeren de tolk Friesk. Ik wil net zeggen, Frieske tolk. Jou bent de enige tolk Friesk. En ja, deze week ik in de media vanwege het Donksilo-verhaal. Wij zullen even zien naar wat jouw rol zou maken heeft. Dit is het verliezen. Vrijdag 16 november 1951 is de skiernisboeken ingegaan als kneppelvreed. Die dag zien het in Ljouwt een rechtszaak over het broeken van de Friese taal. De zaak rint uit op een vjochterij tussen de politie en onder andere een groep journalisten. De landelijke politiek schrikt van de heegoperinnende emoties en besluit uiteindelijk een paar wichtige maatregels te vieren. Een daarvan is het recht om Fries te praten in de rechtszaal. Ik wil graag het ontjet uitlezen. Dat is het gay-Frieske wet, dat begrip ik dan even steen in. En mijn nijs zegt, dat ontjet ik. Dat ontjet ik. Ja, dat wie Saizelien. Ja. En intussen had je er ook mee. Een soort Friesen kennelijk die het in de rechtszaal Fries praten willen. Nou, drok wok net voor het dadelijk zeggen. Het komt vrij regelmatig voor. Ik ben jonken tolk Fries, ik tolk Duits. En sa lieker nog drie keer in de maanden heb ik een tolkopdracht Fries. Maar deze week al 3 keer in 1 week. Ja. Dus dat is... dat het maar de Donksilo-verhaal daar in dat had het net maar... Nee, maar daar kennen we jou van. Dat is natuurlijk een heel verhaal geweest. Nou, dat kennen we. Ken je een voorbeeld, Jan, van een zaak die je dien hebben waarvan mensen zeggen, dit maakt me tolkbaar, als rijd ik het net? Nou... er zijn verschillende mogelijkheden om een tolk in te zetten. Kies er dus 1 uur waarvan je zegt, dan snappen mensen het tussen in 1 keer. Nou, mensen willen net dat een zaak verstrint omdat er geen tolk is. Ik zit er daarom ook gauwers bij dat ik helemaal niet hoef te zitten. Nou weer dat man die ik zag bij die silozaak, ja. de Friese tolk zit werkleers erbij. Dat is dan zo. Maar als je
een zaak hebben dat je per vast van willen dat... Ja, maar pakken gezien, want dan wordt het concreet. Nou, bij gelijks Marianne Vaatstra, die zaak, de rechtercommissaris, daar heb ik bij zitten. Ja, maar, wat doe je dan? Erbij zitten. Maar dan... Zou het de vertochter wat? Dan verwachten ze dat de vertochter mogelijk wat in het Fries kunnen zoeken. En gebeurt dat dan ook? Nee. Nee, dat weer dan net. Het komt heel vaak voor dat de vertochter dan dogs in het Nederlands Maar dan wil ik toch nog een voorbeeld waar het wol baden. Want dat is het nieuwsgierige. Wanneer bad het wol? Wanneer moest je dat vertalen voor je? Want dat ging me haast net vaststellen hier. Ja. Dat de mensen in Friesland binnen die dus net Nederlands praten kunnen. Ja, ze kiezen waarschijnlijk net goed uiten. Toch? Ja, het bad wel regelmatig. Maar wat doe je dan? Dan zet ik het oor. Wat ze zeggen, zet ik oor in het Nederlands. En de tolk Fries had een hele andere functie als een tolk Duits, Tsjechisch, Pools. Ja, want ze controleren je ook nog of het wel goed is. Dat is bij Duits keksa en dat is bij Engels keksa, want dat kan ik verstaan. Ja, oké. Alleen nog de tolk Fries, die zet alleen nog het Nederlands oor in de rugzeel. Dus ik zit daar net voor de vertochter, ik zit daar voor een van de meesten mijn toga oor. En meestens is dat voor de officier van justitie. Dat het kan echt voorkomen dat ik jonken de officier van justitie zit en net jonken de vertochter. Want ordinaris is het zo dat de tolk jonken de vertochter zit. Maar het is mij nog net helemaal helder van wat voor mensen waarvoor jou nou vregen wordt. Wat voor types ben dat? Dat rint uit een van mensen die het zelfs net heel goed zelfs uiterlijk kennen in het Nederlands. Die het dus echt moeite hebben om zinnen in het Nederlands te zitten. Die moeten daarbij nooit denken. En dan wil de rechtbank het die mensen makkelijk maakt om haar de kans te gaan om het in het Fries te zitten. Ja. Dus als je een zedenzaak hebt bij Gelijks. En je hebt een famke van 18 jaar dat haar verhaal waar dat thuis altijd een Fries praat. En dat dan zit de goel, die kan in haar emotie makkelijker haar verhaal kwijt als dat wanneer dat famke dat in het Nederlands dwaam mat. Ja. Ja. Want dan zit je in een hele andere situatie. Ik kan me voorstellen dat je gewoon nerveus bent in zo'n toch voor zo'n ruchter en voor maar zo'n vertochter naast die. En dan dogs ben er nog mensen al maar ze Fries praten dat ze denken in deze officiële situatie doch ik het dan maar in het Nederlands en dan rint het verst. Het goed fatsoen vaak. Ja, wat wij vaker doen, verbrekken dan. Ja, die proberen haar te verbrekken en dat gaat dan verstaan. Maar maakt je ook wel eens mooi dat een wijze is om de zaak te traineren? Dat ze zeggen, toch puur het principe dat ik hier naar Zwolle maat en net naar layout vergeet het maar, ik wil een tolk. Nou, dat gevoel heb ik er net bij. Dus er zijn wel mensen die doen het uit principe en die komen dan met een Frieske sjaal om of een Frieske tas van de Friesland als ze daarbij hadden. En ik heb één keer meemaken dat de vertochter in de zaak erop stier dat ik echt alles naar het Fries oorzetten. Wat de rechter in het Nederlands zei, moest ik eerst naar het Fries oorzetten en daarna weer op. Echt zin voor zin. Ja, alles. Ja, alles. Dat is één keer vaak komen. Nee, dat is een principiële dat is een principiële vertochter die dan bevast wil dat alles echt nooit Fries komt. Maar dat ga ik maar één keer maken. Maar ik ga echt wel eens dat ik tolken moet voor de politie bij Gelijks. Dat de Duitse politie een Friesktalige vertochter jaren wil. En een Friesktalige vertochter wordt in Friesland in het Fries jet door de politie. Want dan is het makkelijker, dan zie je makkelijke dingen. En dan vraagt de Duitse politie de vragen in het Duits. Ik zet dat door in het Fries. Ja, en dan wil ik vanzelfs heel goed Fries praten. Ja. En dan zit ik bij Gelijks, daar kon wel eens een veenzenisstraf uit komen. En dan zei die vertochter, een veenzenisstraf? Wat is dat? En dan ben ik dus dwongen om als tolk Fries te zitten. Nou, daarbij bedoeld is een gevangenisstraf. Nou, daar sluiten we mee af. Heren, dit weer de tafel van Tiege dank. Je maakt nog een noffelijke jong verder. Ja. Met alles wat je hem doorgeeft, een soort succes. Ja, dit weer bient van nou. En ik wens jou ook nog een hele mooie junta. Morning Bient, de haattrainer van de IJsselmeervogels. Sandor van der Heijden. En Timo Klompen, misschien wel de toekomstig trainer van Sportclub Jereveen. Waar weet?